Welkom bij Topnemers, iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab in Amsterdam. Stekel, we hebben hier in de afgelopen jaren we hebben meerdere keren mensen gehad die heel belangrijk zijn geweest voor een stukje internet waar de meeste mensen dat niet van weten. We hebben mensen gehad die aan het begin van de wifi hebben, de wifi hebben gestaan en de bluetooth volgens mij. Ja. Jeroen Weijering, jou reken ik daar ook onder. Mensen kijken al jarenlang naar video op internet. Je hebt je eigen player wel de JW-player genoemd. Maar nog steeds weten heel veel mensen eigenlijk niet dat jij belangrijk bent geweest voor dat hele stukje. Om even aan te geven. De JW-player. Hoe groot is de videoplayer op internet waar jij voor verantwoordelijk bent? De videospeler wordt gebruikt door een groot aantal mediabedrijven. Ongeveer de helft eigenlijk van alle mediabedrijven. De helft van de Comscore top 100 is JW-player klant. En ook hier in Nederland, als je kijkt naar een NOS, Talpa, RTL, NRC, persgroep, die zijn allemaal JW-player klant. En PSV. En PSV. Ja. Heel belangrijk, want daar wonen je in. Ja. Is dat belangrijk? Ja. Ajax niet? Nee, Ajax nog niet. Nee. Die zat bij Blue Billywig, voor zover ik weet. Blue Billywig? Ja, dat is ook een player. Ja. Hey, wat maakt die player van jou, van jullie, goed en uniek? In eerste instantie was het dat was in de wereld van QuickTime en Windows Media Speler. En dan was het allemaal een heel gedoe om een filmpje aan de praat te krijgen. Moet je allemaal van alles installeren. Moest je door 26 schermpjes met banners heen klikken. De videospeler maakt het heel makkelijk. Hè. Het was eigenlijk gewoon een balkje op je webpagina. Klik play, filmpje begint. En dat was heel uniek. Dus dat hielp heel erg niet alleen mijn videospeler te helpen, maar ook gewoon video op webpagina's. Dat was ook in de tijd, ik kan het me heel goed herinneren. Ik was hoofd nieuwe media bij de NOS, zo rond 2006, 2007. Dat video voor het eerst echt serieus werd geïmplementeerd op websites, dus wij ook bij de NOS. En dat wij los wilden van het centrale platform, dat was Windows Media Player. En ja, dan was de JW-player was het eigenlijk het enige alternatief. En dat had, maar was Real niet een belangrijke speler toen? Ja, dat waren de grote partijen. Real, ja. Windows en dan op de Mac had je QuickTime. Ja. Dat waren de grote partijen. En toen kwam een beetje het broadcastwereld, langzaam, een beetje moeilijk. En dan dat Flash-systeem waar ik mijn videospeler mee had gebruikt, dat was echt een webtechnologie. Dus dat was heel makkelijk en snel. En dan zag je dus veel meer mensen opeens. Je hoeft er niet een grote broadcaster te zijn om video op internet te zetten. Ja. Ja, en dat was helemaal het begin. Dus weet je, jij hebt dat volgens mij op je zolderkamers in elkaar geknutseld. Letterlijk zolderkamer. Ik had de zolderkamer in ons studentenhuis. En nu je zei het net. Alle grote mediabedrijven, of heel veel hele grote partijen, gebruiken jouw player. Ik las vorig jaar een interview. Er stond maandelijks 20 miljard filmpjes via jullie player. Ja. 500 miljoen uur via 1,8 miljard verschillende apparaten. Dus we zijn 10 jaar verder, 12 jaar verder. Wat is er gebeurd? Van je zolderkamer tot waar sta jij nu? Je bent volgens mij, je bent eigenlijk net een paar jaar terug uit New York. Je hebt daar een kantoor. Je hebt in Sydney een kantoor. Je hebt in Singapore. Ja. Singapore. Ja. We hebben een bedrijf eromheen gebouwd. En dat, ik wilde dat. Want in eerste instantie had ik het lumineuze idee om er een licentie voor te vragen voor de JW-player. Onder andere 15 euro gekregen van YouTube. Dat was de licentieprijs. 15 euro op dat moment. Maar die heb je ook echt aan hun verkocht. Ja, twee oprichters. Maar het groeide steeds door. Dus ik op een gegeven moment ik zat op mijn zolderkamer en ik verdiende toch veel geld met de videospeler naast mijn studie. En na het afstuderen heb ik mensen gezocht in de VS om een bedrijf mee te beginnen. Want ik was techneut, hè. Zoals je al hoort, heb ik niet de business kant van het verhaal op orde. Dus ik wilde graag mensen uit die de business kant goed konden regelen en in de VS zaten. Want dat was en is nog steeds veruit de grootste markt qua gewoon geld verdienen met video.
Ja, dus ik heb vrij veel mensen gepraat. En op een gegeven moment ben ik de huidige twee partners, Dave en Brian, tegengekomen. En daarmee hebben we het bedrijf opgestart. En, dan, en daarmee is het langzaamaan gegroeid. Van videospeler naar ook het uitzenden zelf. Het encoderen van video en het uitserveren wereldwijd. En tegenwoordig is het natuurlijk veel data gerelateerde zaken. Recommendations op video's. Transcripties en dat soort dingen uit de video trekken. En ja, we zijn nu met een man of 200, 220. Okay. Veel in New York. En een deel in Europa, Eindhoven, ontwikkeling. In Londen zit verkoop voor Europa. En we zijn net een maandje of zo in Singapore. Om ook ja, de klanten daar rechtstreeks te helpen. Ondersteuning en verkoop. Wat doe jij nu? Wat is nu jouw rol in het bedrijf? Ik ben hoofdproduct, maar ik richt mij vooral op de innovatie. Dus ik richt mij vooral op ja, wat gaan we hier nabouwen en waar gaat de markt naartoe en waar moeten we wel naartoe en waar moeten we niet naartoe. Ja, want mensen die niet zoveel verstand hebben van echt dat hardcore productontwikkeling gedeelte, als je stil zit, is het direct voorbij, hè? Ook in een video. Ja, zeker, ja, zeker op dit gebied. Ja. Want, je kunt niet iets heel moois maken en dan op je lauweren gaan rusten. En, nee. Want als je, want ja, wat, kun je ons deelgenoot maken van wat voor ontwikkelingen daar dan de afgelopen jaren bijvoorbeeld hebben plaatsgevonden? Ja, als je, want in principe, want ik bouwde een videospeler met Flash, hè, die techniek op bewegende pagina. Drie jaar later was Flash dood. HTML5. Want toen kwam, toen kwam de iPad en HTML5, dus toen ging alles om. Ja. Nou zitten we natuurlijk met native apps, mobiele apps. Ja, als je zo ziet binnen onze klanten, rekenen de grotere klanten, nou, driekwart van alle omzet of driekwart van alle, kijken gebeuren, loopt via mobiel. Dus niemand kijkt meer op die webpagina's, iedereen zit in die apps. Ja. En momenteel zit je in dat straatje waarin ook de broadcasters richting internet moeten. Hè, omdat de inkomsten en het bereik op broadcastgebied, Nederland 1, 2, 3, gaat achteruit. Voor mij was de gemiddelde leeftijd op de publieke omroep de top 10 programma's, was 54 jaar. Als ik dat goed had. Dat valt me nog mee. Ja, eigenlijk ook wel. Ja. Maar ja, dan, dus dat zie je aankomen, dat gaat ook allemaal richting digitaal, richting internet. En die modellen, ja, het is niet eventjes boer zoekt vrouw, copy-paste op het internet. Want die interactiemodellen is helemaal anders. Ja. Daar zitten wij nauw middenin. Zowel qua alle entertainment video als straks ook alle sport. Hè, waar heel veel naar wordt gekeken. Ja. Dus ja, er gebeurt heel veel, zowel qua techniek als qua, ja, eigenlijk leidt het met de techniek en dan komt de business eromheen die volgt dan. Ja, en je, even naar die business dan, hè. Je zei toen jij nog op je zolderkamertje zat, dacht je, ja, ik ga er maar wat geld voor vragen, want zoveel mensen gaan dat gebruiken. Er zijn nou 15 euro, eenmalig, volgens mij niet eens per jaar, hè? Nee, dat was eenmalig. Eenmalig, ja. Dat was wel de eerste vraag. En we als NOS hebben het ook overgemaakt, ik weet het nog. Want, dus YouTube en NOS hebben allebei 15 euro overgemaakt. Ja. Hoe ziet het businessmodel er nu uit? Nou is het eigenlijk heel standaard, wat dan heet software als een service. Yeah. Dus je betaalt als bedrijf, betaal je per maand of per jaar. En dan gaan mensen een contract aan voor een jaar of voor een maand of voor 2 jaar. Ja, het is ook echt een gehoste dienst geworden. Ja, de player draait bij jullie op de op centrale systemen. Ja. De content komt ergens anders vandaan. De player draait bij jullie. Jullie zorgen dat het werkt, dat het geüpdate wordt. Ja, in het gros van de gevallen draaien wij zelf de content ook tegenwoordig. Okay. Dus eigenlijk komt de content binnen uit een centraal systeem. En wij zetten dat dan om naar internetformaten. Okay. En wij serveren het uit. Ja, dus de encoding en al die dingen doe je er ook bij. Encoding, hosting, uitzenden, zorgen dat het allemaal snel gaat. En dan richting web, mobiel, heel groot. En doen jullie dat dan weer via een van de grote cloud aanbieders? Via Amazon? We hebben het voornaamste, het grootste deel van onze software loopt via Amazon. Stukjes Google, ook wel een heel mooie cloud. En jullie focussen echt op de ontwikkeling van die player en de functionaliteit die je daarin aanbiedt? Ja, player en het stukje net ervoor en het stukje dan net erna. Ja. En daar willen we dan bij blijven. Hè. Echt dat die gebruikservaring,
Om te zorgen dat ja, als je uitgever bent, dat je eigenlijk een beetje met Netflix en YouTube kunt concurreren op, ja, op het gebied van die gebruikservaring. Ja. En dan de gebruikservaring die bestaat bij een videoplayer toch met name uit weet je wel, de buffertijden, de ja, smooth. Het is een stukje kwaliteit, de ja, snelheid, precies, en dat soort dingen. Ja, dat, tegenwoordig moet het ook allemaal. Dat een volgende filmpje wat ik zien krijg moet relevant zijn voor mij. Want recommendations en dat soort zaken. Ja, dan moet je indie player kunnen. Ja, die moeten allemaal indie playen. Nou, we zitten ook vaak om de player heen tegenwoordig. Ja. Met dat soort aanbevelingen. Nou, en dan de analytics komen natuurlijk uit die play en die moeten we dan weer teruggeven. Dat was vroeger ook een groot probleem. Ja. Ja. Ja, weet je wel, wij komen uit de tijd waarin we weten dat het niet altijd goed opereerde. Maar ik zit nog steeds naar Netflix te kijken en denk, het is toch fascinerend. En dan zal ik ongetwijfeld ook naar jou, naar inhoud die bij jou vandaan komt kijken. Dat ik denk van, dat dit gewoon zonder bufferen. En ik heb nooit een probleem. Ja. Dat is toch eigenlijk krankzinnig. Maar dat weet ik. Maar zo kijken mijn kinderen er natuurlijk niet naar. Die verwachten gewoon dat alles zo werkt. En bij jou is het ook alleen maar goed genoeg als het zo goed gaat. Ja. En er zitten ook grote teams achter. Hè. Zeker ja, bij ons, maar zeker bij een bedrijf als Netflix en YouTube, zijn gewoon honderden mensen bezig met die snelheid. Hè. Alle componentjes ervan. Ja. Hey, de grootste spelers op dit gebied, op playgebied, zijn en embeddable players zijn denk ik YouTube en Facebook. Jullie zijn dan denk ik, dan komen we direct daaraan, denk ik eigenlijk. Ja, wij zijn je hebt de grote, wat wij dan noemen de walled gardens, hè, of een Amerikaanse jargon heet walled gardens. YouTube, Facebook op met korte filmpjes en dan Netflix en Amazon met de films en de series. Ja. En daarna krijg je eigenlijk het open web en daarin zijn wij de. Ja, want we zaten net het voor te bespreken. Dus eigenlijk het belangrijkste verschil is dat jullie nooit een platform om je player heen gebouwd hebben. Nee. En dat onderscheidt jullie natuurlijk enorm, waardoor partijen die niet afhankelijk willen zijn van die grote jongens. Natuurlijk al snel bij jullie terechtkomen. Ja, wij zijn de anti. Dat is ook je strategie, hè? Ja, wij zijn de anti-YouTube, hè? Dus, ja. Ja, als je een NRC bent of een NOS bent, dan ga je natuurlijk niet al je content op YouTube zetten en je advertentieinkomsten weggeven, je data weggeven, je gebruikers weggeven. Want in principe wij helemaal niks meer. Hè? Je bent gewoon een logootje wat YouTube om kan gooien, op kan swappen voor de volgende persoon die een leuk filmpje heeft. Ja. Maar is dat voor jou, is dat vanaf het begin aan voor jou een principieel ding geweest? Ben jij zeg maar een open internet aanhanger van het begin aan? Ja, deels wel. Want dat is terug te gaan naar de 15 euro. De player was ook een. Het was ook in de tijd van Creative Commons licenties. Ja. Dus de player zat onder een open source licentie. Zit nog steeds onder een open source licentie. En dus daar kijken we. Wij werken heel veel binnen het bedrijf. Veel andere bedrijven waar we mee samenwerken op het gebied van standaarden. Encodingstandaarden, distributiestandaarden, advertentiestandaarden. Om dat allemaal een beetje open en mooi werkbaar te maken. Dus dat leeft al een beetje. Er zit wel een stukje passie voor. Ja, en als je nieuwe mensen aanneemt, is dat ook een vraag die aan stelt? Maar ik denk dat het ook helpt. Hè, want er zijn natuurlijk heel veel, zeker op technisch gebied, R&D-gebied. Er zijn veel programmeurs die zijn bezig met GitHub-projecten en open source tooltjes. En die komen ons dan tegen. Dus je ziet wel dat we qua mensen die bij ons komen, hè, en mensen die we werven aannemen, dat die dat interessant vinden. Maar je ziet ook dat we vaak bij klanten zitten, waarvan we dan de programmeurs, hè, die we meestal, dat is meestal het sceptische deel, dat toch iemand is of een paar mensen bij zitten die JW-player eerder hebben gebruikt voor een zijproject of dit of dat. En dat helpt altijd veel. Hey, als ik aan video denk, dan wat mij daar eigenlijk een van de dingen die mij aan video is opgevallen, zeg maar die afgelopen 20 jaar of wat het dan ook mogen zijn, dat we eigenlijk niet echt andere vormen van verhalen vertellen hebben gekregen in mijn visie. Er was een periode QuickTime, had eigenlijk heel veel techniek in zich waar je interactief dingen kon doen, werd eigenlijk nauwelijks gebruikt. Toen had je iets wat heette voor mij Smil of Smile of weet niet precies hoe je het omschreef.
Dat is eigenlijk ook nooit echt iets geworden. We hebben meer korte filmpjes achter elkaar, maar lineair is de vorm gebleven. Is dat blijvend, denk je? Is dat wat de mens eigenlijk toch het makkelijkste tot zich neemt? Ja, denk ik wel. Want als je kijkt naar formaten, video is lineair. Hè? Het is volledig om je heen. En dat is zowel de kracht als inderdaad ook het model wat goed werkt voor video. En je ziet dat er is heel veel lean, wat wij dan noemen lean forward, kort filmpjes. Als je op een website zit en je kijkt eventjes dat interviewtje en dat duurt 1 minuut. Of eventjes dat nieuwsitemtje wat 1 minuut duurt. Dus dat zie je heel veel. En dan als je je televisie aanzet, dan heb je de lean backward video. Het wordt wel, de lean forward video wordt iets langer. Hè? Mensen zijn, zien wel echt gebeuren. In de tram of zo, hè? Even 5 minuutjes. Ja, onze stelling is altijd dat vooral ook heel veel met audio te maken heeft. Dus als je kwalitatief hoogwaardige audio bij video hebt en je hebt natuurlijk koptelefoon op of dopjes in, dat je eigenlijk heel goed op je mobiel inmiddels ook gewoon films kunt kijken. Ik heb jarenlang, als ik moest kiezen tussen mijn mobiel of het schermpje in de vliegtuigstoel, koos ik voor mijn mobiel. Betere kwaliteit dan op het scherm van de KLM. Ja, we hebben zelf een paar testjes gedaan. Er is een leuke studie van YouTube, dat eigenlijk de videokwaliteit niet zo heel veel uitmaakt. Volgens mij... Dat geluid eigenlijk veel belangrijker. Ja, geluid is belangrijk. Geluid is heel belangrijk. En videokwaliteit, op een gegeven moment heb je de kwaliteit, dat is ongeveer, het zit een beetje tussen televisie, oude en nieuwe televisie in. 480p heet dat. En dat was eigenlijk de kwaliteit waarop mensen een beetje begonnen af te haken, hè, als je daaronder ging vallen. Maar als je daarboven zat, dan ging er niemand of weg of met die HD-knopjes aan de slag om zelf een kwaliteit te kiezen. Dus dat hele 4K gebeuren, dat is gewoon bytes verschil. Voor internet is het niet. Ik vind het zelf onzin. Ja. Het is maar jij zit thuis toch ook op je grote scherm? Dan zit je ook weer meters weg van dat ding. Hè, want als je die pixels wil onderscheiden, dan moet je zo'n tv kopen. Dan moet je er 40 centimeter voor gaan zitten. Dat is het zo ongeveer het onderscheidend vermogen. Ja. Maar audio is heel belangrijk. Ja. Dus wat je ziet is op mobiele telefoon met koptelefoontjes op, dat daar is de engagement, hè, de kijktijd is langer dan als de audio video beter. Misschien is wel de grootste, of dat in ieder geval de meest onverwachte wat ik gezien heb op het gebied van video, is eigenlijk zeg maar het Facebook gebruik waarin waar je geluid niet aanstaat, maar de tekst, dus de ondertitels ineens weer heel, heel belangrijk zijn geworden. Ja. Dat is eigenlijk degene die ik niet had zien aankomen. Wij doen het ook. Dus automatisch ondertitel uitrenderen van de audio. En dan die automatisch aanzetten op mobiele telefoons. Want meestal is dat geluid uit. Ja. Hey, even een vraagje van Twitter. Dat doen we altijd graag. Een van onze vaste kijkers, Marco Deeksen, die zegt... het lijkt een kat-en-muisspel tussen de videoplayers en de downloaders. Hoe blijven jullie de video rippers voor? Of is dat net als bij illegaal muziek downloaden inmiddels eigenlijk wel voorbij? Ja, ik denk wel dat een beetje aan het aflopen is. Ja. Want dat is. Je ziet toch dat vooral hand in hand gaat met het verkrijgbaar zijn van de content. Ja, precies. Als je op een van de platformen gewoon... Als het makkelijk is om te kijken, te luisteren. Ja, want er is nou zoveel content, zoveel video, zoveel entertainment makkelijk te zien. Dat heel erg omlaag gaat. Ja. Je ziet dat bijvoorbeeld zo'n Game of Thrones, hè, dat is verschrikkelijk lastig om in Nederland te kijken. Dus half Nederland zit dat gewoon nog te downloaden. Ja. En interessant sport, dat zie je ook een beetje, want wij zien de statistieken van de open source versie van de videospeler. En dan zie je ook wel dat daar op het illegaal gebied, dat daar steeds groter percentage daarvan is sport. Dus live sportwedstrijden. En maar jij kunt dat ook zien in jouw player, wanneer er... Want de analytics, analytics gedeelte standaard aan van de videospeler. Ja. Nou, veel mensen die bouwen een illegale download site en die zetten dat allemaal niet uit. Dus dan zie je precies van, daar
gebeurt veel. Dat is niet heel koosje, want die betalen niks of een tientje. Deel je dat soort data ook met de rechthebbenden? Nee, dat is zo'n oerwoud. Oké, meer voor jezelf, dat je weet wat er... Wij gebruiken de data vooral om de spelers sneller en beter te maken. Ja. En welke trends zien jullie? Dit is dus eentje van, hè? Want als het over live gaat... live gaat over sport, zal altijd een heel belangrijke sport en nieuws. En games, zeg maar, nou ja, songfestival. E-sport, hè? E-sport. En dan nog een klein beetje groot entertainment. Ik was toevallig vandaag aan het kijken. Bij onze livestream hadden we twee goede pieken. De eerste was de Notre Dame, die aan het afbranden was. En dan de tweede was het songfestival. En dan zie je wat minder hoge pieken en sommige kon ik niet plaatsen en andere waren dan de Israëlische verkiezingen, de Finse verkiezingen. Dus dat zie je ook wel, dat soort nieuws Ja, dat doet ook goed mee. Ja. Hey, je bent nu een jaar of 15 bezig, een groot bedrijf geworden. Normaal gesproken hoor je dan op een gegeven moment, lees je ergens zo'n berichtje... Google koopt JW Player, BV of Facebook of... Jij bent zelfstandig gebleven. Waarom? En hoe heb je dat gedaan? Nou, tot dusver bevalt het goed om zelfstandig te zijn, om je eigen baas te zijn. Het zou kunnen. We zijn altijd aan het praten met partijen. Als een, niet een Google zelf, maar dat soort bedrijven. Je hebt ook wel aanbiedingen gehad, toch? Ja, we hebben ook wel wat aanbiedingen gehad. Serieus. Het is een stukje geld natuurlijk. Wij willen altijd te veel, zij willen altijd te weinig betalen. Maar het is ook, wat gebeurt er daarna? We hebben klanten, we hebben personeel. Dat moet allemaal wel netjes, er moeten allemaal goede plannen zijn. Als er iemand aankomt die zegt, we gaan het schip omgooien, we hebben een YouTube-concurrent. Ja, dat zien we niet echt zitten, want dat is precies waarom al onze klanten bij ons zitten, om dat niet te zijn. Dus dat is voor jullie echt core van wat je doet. Leveren de techniek. Het heilige principe dat je het bedrijf niet gaat verkopen aan partijen die strijdig zijn met de belangen van je klant. Het is niet de bedoeling dat het of opgeknipt wordt of helemaal omgegooid wordt. En een bedrijf zo groot maken, dat is ook best een dingetje vanaf je zolderkamer. Aan het begin ging dat autonoom, denk ik. Mm-hmm. Waar is het moment gekomen dat je serieus ging kijken naar partners en investeerders en dat soort zaken? Dat was toen je naar Amerika wilde, heb je partners gezocht? Ja, eigenlijk daarvoor al, want ik was klaar met afstuderen, of klaar met mijn studie. En toen wilde ik er al graag een bedrijf omheen bouwen, dus toen heb ik gezocht naar partners. En toen op een gegeven moment zijn we een paar jaar bezig geweest. Dan liep het eigenlijk lekker zonder investeringen of dat soort zaken. Maar toen hebben we op een gegeven moment toch een keer gezegd van, ja, weet je, dat video dat blijft maar groeien. En misschien moeten we een keer een snok aan geven. Dus toen hebben we eind 2012, is dat volgens mij, toen hebben we ook echt durfkapitaal opgehaald. We hadden tot op dat moment, was het allemaal creditcard via de website, alleen maar engineers. En we hadden geen verkoper of marketing of niks. Dus dat hebben we toen ook opgestart. Ja, en hoeveel geld heb je toen aanvankelijk opgehaald? Ja, in eerste instantie was het 5 miljoen. Ja. Nou, daarna nog een ronde van 10 miljoen en een ronde van 20 miljoen in de afgelopen paar jaar, 13, 15, 17. Nou, hopelijk zitten we nu een beetje tegen de winsten aan. Je investeert steeds het geld in nieuw kantoren, nieuw personeel, et cetera. Dus het plan is nu om echt winst te maken. Ja, en daar zit je ook tegenaan. Dus je draait vrijwel break-even. Maar dat is bij een bedrijf met een paar honderd man inmiddels in dienst, is natuurlijk best, moet je behoorlijk substantieel omzetten. Ja. En jij hebt zelf een paar jaar in Amerika gezeten, 4, 5 jaar? Ja. Kantoor erop gezet. Ik ben 2 jaar geleden teruggekomen. 2 jaar geleden, ja. 2 jaar geleden? Mei, precies 2 jaar. Wat was daar de reden voor?
Ik zou denken, heel veel mensen dromen daar natuurlijk van, in New York zitten. Ja, ja, zo had, dat was hartstikke leuk voor 5 jaar. Ja. Maar dus ik, persoonlijk is het, het is wel echt een rat race in New York. Het is werken tot je erbij neervalt. En dan kreeg ik op een gegeven moment ook een dochtertje. En om die nou tussen het beton op te laten groeien en te gaan plannen dat we ergens buiten gaan spelen met z'n drieën, dat is niet fijn. Ja. Dus je woont nu weer in het dorp in de buurt van Eindhoven? Ja, nou, we wonen in Eindhoven, want in Eindhoven kun je ook gewoon... in Eindhoven zelf heb je een achtertuin. Ja, ja. Dat kan in Nederland. Ja. En zelfs met trampoline, dus je zet de deur open en dan gaat ze. Ja, ja. Ja, dat is een wereld van... Ja, en ik denk het andere stuk is ook dat wij... wij zelf ook, zowel mijn vrouw als ik... het is wel echt een land van de uitersten. En je ziet de bovenkant natuurlijk, hè, de cirkel waarin wij zitten, maar je ziet de onderkant ook. Iedere dag als je naar je werk gaat, dan moet je zo min of meer laveren tussen de zwervers op straat. Ja. En dat is wel iets wat steekt. Ja, dat bevalt op een gegeven moment ook niet. Nee, dat steekt. Ja, dat is zonde, hè, als je al die miljonairs daar ziet en al die al hippe, rijke mensen en dan... Ja, dat balanceert zich helemaal niet uit. Je bent ook anders naar Nederland weer gaan kijken, of niet? We waren sowieso wel sowieso niet zo heel veel te klagen over Nederland, hoor. Ik hoor ook wel een beetje de nuchtere tukker, toch? Oh ja, absoluut. En niet zo snel onder de indruk van... Wel onder de indruk, maar niet per se meegaand. Hè? Niet per se zeggen van... Nee, maar ook andere dingen we gewoon belangrijker vinden. Want dit is hartstikke mooi. En we hebben hier hartstikke leuks neergezet. Maar er is natuurlijk ook wat anders. Zit er nog op het gebied van video... Roland zei net al zijn tijd bij NOS. Ik werkte in die tijd bij de VPRO. Dus ik heb ook vanaf het begin af aan... streaming en alles, en livestreaming met name ook, allemaal meegemaakt. En in die tijd kreeg je ook altijd het verhaal van, ja, weet je wel, het internet, er kan maar zoveel aan, weet je wel, en dat video, dat kan nooit. En tegelijkertijd hebben we gezien dat die kwaliteit van die video is steeds beter geworden, dus compressietechnieken zijn steeds beter geworden. En kennelijk zijn er andere oplossingen gevonden, zodat we ook meer streams tegelijkertijd kunnen bekijken. Zit er op dat technologiegebied, zit daar nog ontwikkeling in, of is dat uitontwikkeld? Het gaat wel steeds verder. Hè. Dus je ziet dat er steeds nieuwe codecs en dat soort dingen komen. Ik denk wel dat er niet zo heel veel meer nodig is. Want je ziet dat we hebben het nou over dingen als 4K. Ja, dat is eigenlijk gewoon bytes verstoken voor niks. Hè. Er zijn maar zeer, zeer, zeer weinig producties die van een dusdanige kwaliteit zijn. En je hebt echt alleen maar over Hollywoodfilms dat je 4K kunt schieten. Ik denk dat het gewoon best goed loopt. Mobiel, hè? Mobiel netwerk, hè? Mobiele laatste mail. Ja, 5G komt eraan. Ja, dat is iets waar nog wel het een en ander gaat gebeuren. Ik denk dat op een gegeven moment mensen alleen maar hun mobiele internet nog hebben. Ze hebben helemaal geen thuisinternet. Het is gewoon allemaal via je telefoon. En dat daar ben je wel snel verstoken. Want een paar jaar geleden kon je als je met z'n vijf een YouTube-filmpje aanzet in Utrecht, kon je... Dan kun je wel de mast omlaag trekken. Ja. Dus waar zit voor jullie dan, zeg maar technisch gezien, waar zit voor jullie de uitdaging? Waar wij veel mee bezig zijn is dus van de ene kant een stukje compressie. Hè, het is nieuwe formaten. Aan de andere kant heb je veel slim laden. Dus anticiperen op wat de gebruiker waarschijnlijk zal gaan kijken. En dan daar alvast het eerste stukje van binnen trekken. En op die manier ervoor zorgen dat het instant, of het nou op een televisie is of op een telefoon, dat filmpje instantaneous, wat is dat in het Nederlands? Direct. Direct, ja. Dat het filmpje direct start. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Ja, want dat is nogal lastig. Dat is wel iets wat je kunt, het zit snel vol, hè, zo'n mobiele verbinding. Ja. Dat is waar je op dit moment mee bezig bent. Jij zegt, je houdt je vooral bezig met de innovatie roadmap. Ja. Ja. Noem nog eens een ander onderwerp waar je morgen weer mee aan de gang gaat. Oh ja, het is een stukje snelheid. Ja. Waar we ook veel mee bezig zijn is de data uit die video trekken. Ja. En die data dan weer gebruiken om de kijkervaring te verbeteren.
Ja. Dus denk recommendations. Hè. Dus dat je, als maar bedoel je dan de metadata? Of puur de audio-video data analyseren. Okay. Hè, want je hebt tegenwoordig kun je met neurale netwerken kun je, beeldherkenning. Ja, ja. Ja. Dus we hadden het over reclames voor de uitzending. Ja. Dus een van de dingetjes waar we dus nu mee bezig zijn, is het, het analyseren van zo'n video. Kijken waar de short breaks zijn, waar dan de onderwerpen veranderen. Zodat je in het midden, in plaats van in het begin, een reclame kunt plaatsen. Op schaal, hè. Dus niet alleen met de televisieuitzending, dat je daar echt geld en tijd is om iemand met de hand daar al die dingen neer te zetten. Ja, dat wil je geautomatiseerd maar gewoon automatiseren. En daar gebruik je echt die beeldherkenningstechnologieën voor. Ja, ja. Ik neem aan dat je dat dan ook doet binnen het Amazon-platform die dit soort dingen gewoon aanbieden. Ook als een hosted service? Ja. Wij bouwen, deze dingen bouwen we dan zelf. Hè, want daar zijn echt geen. Dus daar hebben we echt machine learning en data scientist experts voor. Ja. Andere dingen zoals de audio eruit trekken, audiotranscriptie. Ja. Daar zijn de grote jongens, de Googles en de Amazons, zo goed in. Dat nemen we van hun over. Ja. Ja. Hey, maar als kleine taal hebben we daar wel lastig in, hè? Ja, we hebben ook klanten in Finland, in Litouwen en dat is nog iets. Dat is nog eens even. Ja, Nederlands is aardig. Nederlands is zo'n middengrote taal eigenlijk voor ons, qua klantengebruik. Het is Engels, Spaans. Oké, dus de echt grote onderwerp voor jou op dit moment is dat, transcriptie van audio, analyse met kunstmatige of machine learning, neurale netwerken, analyseren van video. Ja. En dat weer gebruiken om nieuwe diensten, met name op commercieel gebied, te geven. En iets waar we ook nog veel mee bezig zijn, is uiteraard moeten met de filmpjes geld verdiend worden. Dus we zijn ook veel bezig met adverteren. Ook op basis weer van de video. Ja. Ja, want wordt momenteel. Dan bedoel je dan om een relevante advertentie op basis van de inhoud te kunnen. Van een video, want in principe. Dus je gaat niet meer. Is dit naar ook, de gebruiker kijken. Nee, want we hebben het heel erg van. Weet je, dat profilen en het analyseren van het gedrag van de gebruiker. Dat wordt steeds ingewikkelder vanwege de privacywetgeving. Mm-hmm. En de oplossing, zegt iedereen, is contextuele reclame. Dus dat betekent gewoon. Als jij een bepaald videootje kijkt, dan gaan we ervan uit dat je dat leuk vindt. En op basis daarvan gaan we je een advertentie uitserveren, dat bedoel je? Ja, inderdaad. We kijken echt. Eigenlijk gaan we weer een beetje terug naar de context in plaats van de gebruiker. Want, maar dan is metadata natuurlijk heel belangrijk, maar dan gebruik je ook die videoanalyse metadata. Een heel specifieke metadata. Precies weten waar het filmpje over gaat. En of, niet, of de concurrent niet met een logootje in beeld komt. En ook precies weten hoe goed dat filmpje doet. Want dat is natuurlijk ook een grote graadmeter voor de kwaliteit van de advertentie. Als het filmpje zelf heel vaak bekeken wordt en heel veel tot het einde bekeken wordt, dan is dat blijkbaar een filmpje wat hartstikke leuk is. Dus dan willen mensen ook de adverteerder wel. Maar dit is wel razend ingewikkeld, hè? Want ik zit nog met enige regelmaat naar YouTube bijvoorbeeld te kijken en denk ik, daar zit toch echt een peloton. Knappe koppen bij elkaar, weet je, om mij zo goed mogelijk te bedienen, denk ik dan. Het lukt maar matig. Het lukt maar matig. Het is verdomd ingewikkeld. Hè? Er zitten honderden mensen die zijn mee bezig. Dat is heel ingewikkeld. Hey Blom, we kunnen wel uren doorpraten. Ja, maar ja, we hebben afgesproken dat een half uurtje doen. Dus dan zijn we al voorbij. Ruim voorbij. Super leuk dat je hier was. En fantastisch om je verhaal fascinerend hoe je zo'n bedrijf kunt opbouwen. Had je niet gedacht, hè, toen je met je players hier thuis begon? Ik ben blij dat wij met €15 hebben mogen bijdragen. Heel ontzettend bedankt. Dankjewel. Jullie bedankt voor het kijken. We bedanken zoals altijd Bier & Co. voor de biertjes. PQR voor de hosting van de website Jetstream. Partij die ook op het streaminggebied zeer actief is uit Groningen. Voor de livestream en Freedom Lab, van waaruit wij iedere dinsdagavond weer uitzenden. Dankjewel. Dag.